Roshan Jafar is geboren in dorp Shadere, staat Afrin, West-Koerdistan, Noord-Syrië. Zoals ieder kind ging ze naar basisschool. Maar wegens verre afstand en vervoer kon niet verder afstuderen. Zij is gegroeid en grootgebracht tussen groene natuur en veel planten. Zij kan niet vergeten en blijft altijd in haar geheugen. Haar moeder nog altijd woont alleen in haar dorp en wil niet verlaten. Zij leerde koken van haar oma Kadifa. Haar oma Kadifa was bekend tussen de familie en zij maakte eten voor familiefeesten. Op jaar 1992 trouwde mevrouw Roshan met Akram Hamo in stad Aleppo in Syrië. Zij gingen samen olijven plukken en ze werkten samen met een glimlach. Op jaar 1997 zij kwam naar België met haar zoon Omar toen hij was 2,5 jaar oud. Zij gingen naar Nederlands school om Nederlands taal te leren. Zij vond de taal is heel belangrijk en zij is zoals een sleutel om naar maatschappij kunnen te gaan en contacten maken met de vrienden. Zij maakte trouwfeest voor haar broer, want alle twee hadden geen ouders in België. Zij was zoals een moeder voor jongen en meisje. Na haar verblijf in België, 10 jaar, kwam en kreeg eerste bezoek haar tante Sabah in Leuvenpark, Kasselo. Zij heeft mooi buren en bezoeken elkaar en samen eten en drinken en in tuin werken en planten. Wij hebben Akram leren kennen door het organiseren van allerlei solidariteitsinitiatieven met Syrië en met Syrische vluchtelingen en vooral ook met de Koerden uit Afrin. En voor die solidariteitsmaaltijden was het de vrouw van Akram, Roshan Jafar, die lekker gekookt heeft en dat werd heel erg geapprecieerd door de mensen. Achteraf vernamen wij dat Roshan meegewerkt heeft aan een kookboek, Vreemdgaan in de keuken. En zij heeft daarbij een prijs gehaald. Haar recept kreeg de eerste prijs. En achteraf, of een beetje later, kwam Roshan op het idee om een heel kookboekje te maken over de Koerdische gerechten uit Syrië. En ze vroeg daarbij hulp en daarvoor heeft Lieve haar geholpen. Vandaag mogen we terug aan tafel zitten om de lekkere dingen te proeven. Maar zelf ben ik niet zo'n as in de keuken, maar we kenden Ria en Luc die verzot zijn op vreemde keuken. En de klik.
eigenlijk, ik ga vandaag Koerdische brood maken en herinneren van mijn dorp en van mijn moeder en van mijn stad. Ik ga vandaag echt Koerdische brood maken, hoe gemaakt worden. Ja, Pikant. roodbaar en heb ik niet op gekant. Zij was de enigste Syrische Koerdische vrouw in Leuven. Ze had veel vrije tijd en zich had gedacht dat voor haar Nederlandse taal te verbeteren contact nemen met haar buurvrouw. De tweede en probeerde haar bezig te houden in de keuken en haar ervaring te verbeteren in de keuken. En zoals jullie zien, hier zijn voorbeelden van haar werk in de keuken. Het is het einde van de boek, ja, en hebt hier meer aan gewerkt. En hoe was het? Verlopen, zeg maar iets gewoon. Vooral lekker en veel, heel goed gegeten en nu gaan we lekker drinken. U hebt hard gewerkt ook. En ook hier Ria. Zij heeft alle foto's genomen En teksten geschreven. en teksten geschreven. En goedkoop. En maak nog foto's. Nee, nee. Zeg maar iets, gewoon, zeg maar iets gewoon. Ja, het koken was Rochelle werk. Dus dat is En vertellen hoe het dan was, hoe het gemaakt werd. ja, ik heb te veel zien doen. Hè. Ofwel heeft ze verteld van wat ze gedaan had, Oké. ofwel heb ik... Jij schrijft de recept. Oh, ja, Luc, ga maar naar daar. Luc. Ik wou, je gaat naar die kant. Wacht zo, ja. Hier is ook Marcel. Marcel die heeft alleen gegeten, geproefd. En die staat te wachten op het drinken van een raki. En die hoopt dat het een mooi boek wordt. En dat het goed verkocht wordt. Jij gaat verkopen zeker, hè? Ik zal meehelpen verkopen, ja, zeker. Oké. En Lieve? Wij kennen het systeem van onbetaalde promotor. Dus we zullen Dat zal moeilijk zijn, dat zal moeilijk zijn. Voor de taal, voor foto's, dat we samenwerken, we werden sterker en we hebben nu de vandaag, ik ben heel blij dat Roshan zal later binnenkort een boekje in onze handen geven. Dank u wel. En nu even naar Roesjan. Ja, waar is Roesja? In de keuken. ja. Wacht. Oké. We gaan nu naar Roshan. Ja. Roshan video करता है वे थोड़ी है. Hier is Roshan aan het salade maken. Hier. En ze heeft alle eten klaargemaakt en alles was lekker. Kartushki havale lahem om gewoon niet denken. Ja, eigenlijk. Denk je Goroka? Ja, dus vandaag is de laatste Sugar. dag van de eten. Het is klaar. We gaan zo'n hapje drinken. Dank u voor jullie. wij hebben de gerechten die in het kookboek staan ook echt in het echt mogen proeven. En voor ons jubileum van 50 jaar getrouwd heeft Roesjan ook gekookt. En de mensen vroegen van waar was dat nu weer? En nu kunnen we dus reclame maken voor het kookboek voor onze vrienden.